Ja, ze maken zichzelf gewoon een beetje belachelijk daar bij dat D66. Ja, heb je dat nu weer gezien? Met jongetje Jette. En jongetje Jette. Nee, niet zo lang geleden kon ik daar gewoon nog echt boos om worden. Weet je? Dan wil je gewoon echt gewoon dat je zegt, ik ben kwaad. Maar daar heb ik helemaal geen last meer van. Hey, ik word er gewoon een beetje om lachen gewoon. Ja, het is nou comedy capers hoor. Want ja, weet je, ja, want weet je nog dat D-reizen, dat ging toen failliet. Weet je nog? Ja, die kunnen zo een doorstart maken met D66 reizen. Ja, want nu, ja, heb je de foto gezien? Jongetje Jette, die zit gewoon in Patagonië. Weet je waar dat ligt? Patagonië. Helemaal in het zuiden van Argentinië. Ja, heel andere kant van de wereld. Ongeveer bij de Zuidpool. Daar hangt hij uit. Ja. En van mij mag je daar naartoe vliegen. Weet je wel. Ga je gang. Ja. Ik bedoel, leuke kerstdagen. Oud en nieuw. Ik bedoel, allemaal tot je dienst. Ik kan best het zonnetje zien schijnen in het water bij een ander. Maar het moet niet zo zijn dat hij dat soort dingen doet en ons dan komt vertellen, een jaar of langer, dat wij niet mogen vliegen. Ja, en dat de wereld ongeveer vergaat. Ja, en CO2 en KLM moet inkrimpen en vliegtaks en we mogen niet meer op vakantie. Nee. Dat vertelde jongetje Jette ons allemaal. Ja, en hoe geloofwaardig is hij straks dan nog? Ja, hey, in die Tweede Kamer. Want dan komt hij weer met al dat klimaatgekneus. Dan gaan wij dan toch gewoon heel vriendelijk om glimlachen. Ja, dat gaat er gebeuren. En dan hebben ze toch al zo'n slecht jaar gehad. Dat D66, ja, dat is heel zielig gewoon. De ober is langsgekomen met de verkiezingen. Ja, maar dat kon ook niet anders. He, met die paternotte en die de grote en die kakelende. Die hebben die partij gewoon helemaal naar de knoppen geholpen. Ja, maar goed, jongetje Jette dacht, dat kan ik ook. Nou, en ik moet hem inderdaad toegeven. Hij heeft het jaar voor D66 in stijl afgesloten. Minder praat.